Het zou ook wel eens mooi zijn om hier in de buurt dus een festival te organiseren. Eerst in het Lieds en dan hopelijk natuurlijk groeien. Iets wat we hier net joggen. Het is mij hier op een podium, foodtrucks, leuke ding voor jong en oud. SA is het Bouwvakfestival binnen. Tred je een enthousiasteling uit Damwâld en omkrieten organiseer je sneu 15 juli een groot boetenevenement voor de regio. Het idee ontstond bij de reunie van het Honk in Damwâld. Op het Bouwvakfestival is er plak voor zo'n 2400 bezoekers. Best ambitieus. Nou, het is echt een festival, dus het is in de Ierpeloft. Het is op een heel mooi terrein vlakbij. Het lijkt precies tussen een Dokkum en een Woord in. Dus echt voor de hele Mierskip, maar ook voor de omkrieten hier natuurlijk een fantastisch plak. Wat vindt er al hier? Natuurlijk muziek. Midjes en jongens, we hebben eerst een midjesprogramma, dat is gratis. En jongens is het een programma vol muziek, maar onder andere de Hoenekop komt. De doellezers komen Daniel Metz. Dus ik wil echt toppers uit de regio. Dus dat vind ik ook wel heel leuk. Van de regio voor de regio is er een van de kreten die bij het festival past. Het midjesprogramma is inderdaad gratis, zodat de ouders met de band komen kennen en dat die band natuurlijk een leuke dingen doen kunnen. En jongens inderdaad is dat betellen, want het mag natuurlijk ook ergens bij komen. Voor de rest wordt het volledig droegen op sponsors en wij doen alles vrijwillig. Dus daar ben we natuurlijk ontzettend wies mee dat de sponsors nu al hier in de omkrieten zijn interesse tonen en nu zij helpen willen. Dus daar ben we heel blij mee. Intussen binnen er al tiental sponsoren. Qua inspiratie zocht de organisatie, die het maar liefst 60 vrijwilligers voor de eerste editie in het spier had, naar Oerok, de Admiraliteitsdagen en het Dodo Festival. Maar wel met lokale artiesten. Zeiden we van wat kunnen we nou echt hier wat meer in de Noordoosthoeken doen, wat mensen leuk vinden. Ja, die bedrijf komt gewoon, we willen gewoon een leuk feestje aan met z'n allen. En dat is een keer net zo'n typische feest en weekend zouden we dat hier natuurlijk in omkrieten heel vol kennen. We willen echt eens een keer op onze eigen manier mooi Ierpeloft Festival meidje